Nou, ik ben Etje Willemsma, ik ben beeldend kunstenaar. Ik woon je, werk je en leef je en recreëer hier in Friesland. Ik ben Herman van Vliet van Lekkere Trek. Tegenwoordig met je zoon en Jetse doen we dat vanaf 2012. We hebben een foodtruck. Mijn naam is Jorrit, ik ben 27 jaar en ik kom uit Balkwaai. En mijn werk is zeesboer, zat je zo achter mij. Ik heb het volgende idee voor het behoud van de Friese Reetbondkei en dat is toch het mooitje van Sies van de malke exclusief van de roodbonte koe. Daarmee kunnen we een eerlijke prijs betalen voor de Sies. Daarmee krijgt de boer een eerlijke prijs voor de malke van de koe. En daarmee wordt het misschien interessant voor de boer om weer exclusief Reetbondkei nemen te gaan. Ons idee is dat de boer een betere prijs krijgt voor het vlees. En als mensen het vlees kennen, zijn ze echt bereid om dat ervoor te betalen. En als de boer een betere prijs krijgt, dan willen er meer van dit soort kei hebben. Dat is ons idee. Mijn idee over het Reetbondkei is dat je ergens in Friesland een plaats opkeert in mooi land. En dat misschien ook een jonge boer is die enthousiast is voor Friese Reetbondkei. En maak je daar een vakcentrum van. Nou ja, zo'n natuurplaats met respect voor natuur, groen, roegedom, loft en wetter, het wetterpeil omheen, zodat de vogelvrouw met bioverskaat werd dat ze in rug komt en werd het Reetbond Fries Café de haterhal speelt. En wij vinden het echt belangrijk dat oude rassen bestaan blijven vanwege de biodiversiteit. Ook vanwege dat het een duurzame koe is, dat er weinig krachtvoer broekt en ook vanuit historisch oogpunt. Het is een stukje Friese identiteit. De Friese roodbondkoe is een ras uit Friesland en we moeten zien dat we dat behouden kennen. Wilken kunnen we daarnaast een jongen waar de teelt van vee en bloemen, daar is ook Friese groen.